Ja hoor, daar is hij weer. Nieuwe Happy Wheels. We gaan gewoon verder. Het vlogje werd goed ontvangen, dus... We gaan er gewoon door. Men, we beginnen vandaag met Segway Jump. Oké. Wacht, voordat ik ga beginnen met Segway Jump. Doe alvast even een duimpje omhoog. Dankjewel. Even een huishoudelijke mededeling. Oké, maar meestal is het toch Poco Jump, hè? Want die is namelijk iets beter in springen dan deze fucking dude. Maar het gaat lekker. Kom op, ik ga gewoon linker halen. Hier nog twee keer achter elkaar. Oh, staat daar iets is possible, dus dan wordt het sowieso fucking moeilijk. Maar ik ga het gewoon fikken. It's possible. Wat, die laatste? Ja, gast, je kan er gewoon doorheen rijden, sowieso. Oh, fuck, niet. Kut. Huh? Ik weet al hoe ik dit ga doen. Ik ga zo, en dan... Nee, fuck! Nee, kut, sorry. Happy glass break. Let's go. Oh ja, ja, die ziet er blij uit. What the fuck? En... Oh, die... Ik word er gewoon bang van, eigenlijk. Holy shit. Fucking enge smiley. Oké, ja, dit gaat goed, dit gaat goed. Oh, daar gaat mijn kind. Nee! Impressive. Yes. Fucking goed. Oh, fuck. Wat? Waarom ga ik er ook met mijn nek in? Oh, fuck. Ik mag nog niet... Ja, Segway jump. 3-1, 4-1. Wow, shit. 2-1. Nee. Die andere... Ik zweer toch echt dat je die laatste gewoon moet doen door gewoon te springen en dan... Oh. Oh. En dan van die Segway af te gaan, want... Het is, volgens mij is het niet mogelijk om daar zo overheen te springen. Misschien als ik er twee achter elkaar zo doe, zo. En dan... Oh, fuck. Bijna. Oké, hier komt het op aan. Dit is het moment. Dit is het moment. Ik ga het doen. Ja, dan wel. Oké, rustig blijven. Ja! Oh! En ik hoefde er niet eens vanaf. Bots. Fucking blije... enge, vieze gast. Smiley. Het is gewoon, je wordt er bang van. Dit horen kinderen te spelen, dit spel. En als je dan Oeh, impressive. Yes. Oh, nee. Niet weer je nek breken, fucking hol. Oké, let's go. En... Oh, ben ik benieuwd wat er nu voor smiley komt. Weet je, de spanning is gewoon... Oh, man. En dan denk je dat het niet lelijker kan dan dat en dan komen ze met zoiets. Ja, fuck dat. Oh, dit gaat wel even duren. Maar nu gaat hij er doorheen. 3, 2, 1, let's go, er doorheen. Oh. Wat staat er? I don't know what to say. Zeg dan gewoon niks. Fucking enge kut smiley. Grab the harpoon. Oh, wow. Oh, fuck. Oh, pak hem. Nee, niet meer je fucking hoofd. Oké, wacht opnieuw. En... Ik heb hem. En ik heb mezelf ermee gestoken. Maar... Nee, je moet even zoals het hoort. Antjes, pak die harpoen. Hallo? Oké, nou gaat hij gewoon zoals het hoort. Nee! Ja, Oké, wacht. En... In your... Oef. Volgens mij is die veel dunner als deze, hoor. Dan deze. Oh. Oké, deze spin nou. I see. Wow. Oh, fuck. Niks moeilijks aan. Hoe? Hoppa, finish. Ta-da-da. Oh, man, die smiley. Awesome. Bla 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 bla. Pinning. Good job. Fucking eng, smiley. Waarom is het gewoon zo moeilijk om dat fucking ding te pakken? Schiet op. Ja, ik heb hem. Nee. Ja, ik heb hem in principe wel, maar. Fuck. Het is. Ik heb het gewoon gehaald. Ik heb al twee keer het victory signtje ding gezien. Maar ik wil gewoon hem halen op de manier waarop dit level bedoeld is. En dat is door middel van die speer te pakken. Zoals nu. En vervolgens die fucking man. Met zijn fucking speer in zijn fucking bek. Zo dus. Nice. Nice. Sword throw yellow. One note before we begin. This is not the same sword throw I made last time. It has different... Oké, boeien. Gaat gewoon doen. Alsof ik weet wat zijn eerdere sword throw was. Oké, yellow. Ja, dit verklaart ook wel de naam in principe. Oké, target. Kill list. Oké, dus we moeten ook echt die mensen killen. Nou, beginnen we maar met die kleine jongen daar. Gaat hij dan ook echt weg daar zo? Nee.
Nou, boeien. Oké, mevrouwtje. Ah, en meneer de oude opa. Oh ja, ze gaan wel weg. Kijk hier. Maar ik had het kind toch al duidelijk gekild, hè? Of doodgemaakt. Gekild. Oké, ja, nice. Even die helikopter duwt. Oh, nee hoor. Ik heb nog niet gewonnen. Nou, fuck dit. Ik heb gewonnen. Ik moet er nog drie, maar maakt niet uit. Ryu Stands Animated. Oké, dit is een animated. Oké, dus ik moet gewoon kijken volgens mij. Dit is een filmpje. Oh. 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 Knap. Yes. Lawnmower Man Rampage. Oh, dat is vet. Dan ga je met dude missen. Grasmaaier. Oh. Oké. Glass Bridge. Ja, dan moet ik zeker over die brug heen gaan. Oh, fuck. My grandma can do this. Oké, easy. Easy. Easy peasy peasy. Oké. Nice, nice. Oh, shit. Oké. Rate 5 if you made it this far. Ah, fuck. Oké, de truc is om heel rustig te blijven dus. Oké, fuck jou. Fuck ja. Ik maak jullie... Wow. Fucking assassin. Nee, let's go. Fuck. Oh, wat is dit? Dit vertrouw ik niet. Oké, wat staat er? To continue, next time you will fight the champions and the king. Oh. Oké. Okay. Nou, dat was niet moeilijk. Wat ik raar vind, is dat deze veel dunner zijn dan deze. Dus hoezo wordt het moeilijker als hij dikker wordt? Je moet gewoon heel rustig. Hier, ik raak niks aan. Ik laat hem gewoon rollen. Op het einde moet ik natuurlijk wel even doortrappen. Nee, rustig, rustig. Oh, om. Oké, intens. Ja, dit is intens. Yes! Ta-da-da! Bots! Ho, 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 ho. Mooi. Mensen, bedankt voor het kijken naar weer een nieuwe live. Dat vond je me leuk, doe dan een duimpje omhoog. Laat een coole reactie achter in de reactiesectie hier beneden. Volg me op Twitter, @DesikTimo. Abonneer op het gameportaal. Dat is het gameportaal. Ah. En dan zeg ik tot de volgende keer. Bedankt voor het kijken, doei.